Goedenavond, dit is het nieuws van zondag 16 november. Geen hai opzij, we flikken lekker op. Geen hai opzij, we flikken lekker op. Het COC Songfestival voor en door LHBTIQ+ gemeenschap vond dit weekend na 14 jaar plaats in Zeeland. Vorige editie werd gewonnen door de Zeeuwse band Breakout. Vandaar dat Middelburg deze keer aan de beurt was. Burgemeester Yvonne van Maastricht had zich er speciaal op gekleed. Ja, dan ben je als burgemeester natuurlijk echt te gast in deze gemeenschap. En dan mag dit er wel een beetje bij horen. Hulstenaar RJ vertegenwoordigde Zeeland met het nummer Body Heat. Maar het mocht niet baten, want Marco Edam uit Kennemerland ging er met de winst vandoor. En dat terwijl Edam nog vrij onbekend is in de muziekwereld. Ik sta niet wekelijks op het podium of iets. Ik ben gewoon assistent filiaalmanager bij Lidl. En ja, dus ik weet niet wat dit me gaat opleveren. Misschien ga ik vaker optreden. Maar ja, dat doe ik een aantal keer per jaar, maar echt op amateurniveau eigenlijk. Dus we zien wat de toekomst brengt. Dat is waar ik in geloof. In Vlissingen is gisteravond een caravan uitgebrand. De brand ontstond rond 7:15 aan de Commandoweg. Dat meldt Veiligheidsregio Zeeland. Er kwamen meerdere brandweerwagens om te blussen, maar die konden niet voorkomen dat de caravan volledig uitbrandde. Niemand raakte gewond. De oorzaak van de brand is nog onbekend. IJsendijken verzette zich in 2016 heftig tegen het verdwijnen van de bus uit hun stadje. Dat kwam allemaal door de aanleg van de N61. Tot ongenoegen van inwoners moesten ze voortaan naar deze plek buiten het dorp. Maak ons blij, best dichtbij! Maak ons blij, best dichtbij! Nu, 9 jaar later, komt er een vervanging in de vorm van een flex. Dat is een taxi of een busje met chauffeur. En dat betekent dat inwoners voortaan kunnen opstappen op deze plekken. Ik vind het geweldig, maar het was veel eerder nodig geweest. Veel eerder. Voor de mensen in IJsendijken zelf en in die andere plaatsen waar de bus dan komt, is het gewoon een positief gebeuren. Ik denk dan ervoor mensen vanuit het bejaardenhuis of in ieder geval die moeilijk termijn zijn, die dan inderdaad gewoon een uur van tevoren even een belletje aan de plegen, dan ze komen ophalen bij een hubpaaltje. Nou ja, ik denk dat het voor die mensen wel een uitkomst is, denk ik. Maar die hoeven natuurlijk zo ver vanuit het centrum niet meer naar met die rollator of nog erger die kant op te lopen. Binnenkort gaat de flex dus ook rijden in IJsendijken. Inmiddels rijdt de flex op Schouwen-Duiveland, Noord-Beveland en ook in de rest van Zeeuws-Vlaanderen. In februari sluit Walcheren aan. In Sluiskil is dit weekend gestart met de aanleg van een eerste voedselbos op de voormalige voetbalvelden aan de rand van het dorp. Het moet een ontmoetingsplek worden waar inwoners kunnen wandelen, spelen, leren en lokaal voedsel kunnen oogsten. Ik ben momenteel donuts aan het leggen rond de bomen voor biodiversiteit. Dus dit zorgt voor extra mineralen waardoor de bomen beter groeien. Tientallen vrijwilligers steken de handen uit de mouwen om mee te helpen. We zijn hier met verschillende mensen vanuit Rotaract, Rotary en de lokale leefomgeving. En we hebben al best wel veel en ook verschillende planten geplant. Vandaag wordt er vooral een aantal bessensoorten aangeplant. Dus dan moet je denken aan aalbessen en frambozen, maar ook lijsterbessen, dat soort soorten. De dagen worden steeds kouder, maar dit is volgens de projectleider toch een goed moment om de bomen en planten in de grond te steken. Voor de winter aanplanten is wel levert ook wel, ik wil niet per se garantie op succes, maar het is wel goed om te doen. Tot en met maart vinden de werkzaamheden iedere zaterdag plaats. Als alles volgens planning verloopt, moet alles over 2 jaar klaar zijn. Het was een grijze zondag, maar het bleef vandaag droog nadat de frontale zone ons gisteren was gepasseerd. Gisteravond laat viel daarbij in het oosten van Zeeland nog behoorlijk wat regen, tot ongeveer 25 mm in Rilland en het verdronken land van Savertingen in Oost-Zeeuws-Vlaanderen.
Het was vandaag merkbaar frisser met maximumtemperaturen van 8 à 9 graden en een matige noordoostenwind, windkracht 3 à 4. Er zijn wel opklaringen onderweg naar Zeeland, maar die bereiken dus ons pas vanavond. En ook vannacht hebben we opklaringen afgewisseld met enkele buien. De minimumtemperaturen liggen tussen 5 graden dieper de provincie in tot 9 graden vlak aan zee. En volgende week schijnt af en toe de zon, maar we hebben ook regelmatig enkele buien of buitjes. En het is nog wat kouder met maximumtemperaturen overdag van ongeveer 7 graden. Tot zover het nieuws van deze zondag. Fijne avond.